club. Met een grote grijns begon VVV aan deze week. Of die lag er nog eerst in voorbereiding op het duel tegen Os, zien we straks. Eerst naar de oorzaak van die grijns. De topper en derby afgelopen zondag in een uitverkochte koel tegen MVV. VVV begon goed aan de wedstrijd. De Venlonaren waren beter dan MVV en het leidde na een dik kwartier tot de 1-0. Jonathan Opoku kon gemakkelijk scoren nadat Suntjes de bal met het hoofd had verlengd. De 9e treffer alweer voor de clubtopscorer dit seizoen. De eerste helft was niet hoogstaand, maar VVV kwam ook niet in de problemen. Na de pauze was dat wel het geval. MVV zocht de aanval en werd dreigend. De gelijkmaker viel 10 minuten na rust. Een afstandsschot van Ippel kon niet worden gekeerd door Delano van Krooij. De gasten uit Maastricht gingen daarna op zoek naar meer en waren een paar keer dicht bij de 1-2. De VVV moest het hebben van wat tegenstoten, maar werd niet gevaarlijk. Zo leek het duel op een gelijkspel af te stevenen. Ralf Suntjes besliste 2 minuten in blessuretijd echter anders. Uit een rebound schoot hij de 2-1 binnen en de koel stond op zijn kop. Verdiend was de winst niet, maar daar maalde niemand om aan Venloze zijde. Nee, de winst was heel duidelijk gestolen. De eerste helft vond ik voor ons, de tweede helft voor MVV. Dus ik denk dat een gelijkspel meer op zijn plek was verdiend. Of was geweest, maar aan het einde van de rit trokken we hem gelukkig over de streep. Ik denk dat we de eerste helft goed gespeeld hebben. We hadden de wedstrijd onder controle en de tweede helft begonnen we ook goed. Maar op een gegeven moment zie je dat je gewoon de grip een beetje aan het verliezen bent. En toen werden we heel gevaarlijk, veel kansen kregen ze toen. En op een gegeven moment dachten we ook van je moet gewoon blij zijn met een gelijkspel. En dan zie je dat in de blessuretijd scoor je toch nog de 2-1. En dan vergeet je alles, dan vergeet je de hele wedstrijd, hoe slecht je de tweede helft ook hebt gespeeld. En zo begon VVV met een brede grijns aan de week. Maar daarna was het weer snel tijd voor serieuzere zaken. Met name de tweede helft tegen MVV gaf stof tot nadenken. Ik denk dat het veld bij Vlagen erg groot was. De spitsen heel diep en de laatste linie ver naar achteren. Ook wel een aantal keren pech met een aantal klutsituaties die net de goede kant voor MVV opvielen. En ik denk dat je ook reëel moet zijn dat een aantal spelers in deze wedstrijd niet de juiste vorm had. En ook dat kan gebeuren. Ja, vind je dat wel heel jammer dat dat juist in zo'n wedstrijd gebeurt? Of telt dan toch alleen het eindresultaat voor jou? Nou, voor mij telt alleen het eindresultaat. Het is jammer, want je hoopt buiten dat je wil winnen, hoop je ook met een mooie wedstrijd te winnen. Dat lukt ons vaak. Ja, alleen in dit geval waren er toch een aantal jongens niet in goede doen. En dat zag je terug in de tweede helft. Naast de overwinning op MVV, waarbij ook nog eens een enorm gat geslagen is met de achtervolgers in de stand, kwam er meer goed nieuws uit de koel deze week. De Engelse topclub Arsenal bood VVV het toptalent Gideon Zelalem aan. Het papierwerk moet nog in orde gemaakt worden, daarom is hij ook nog niet op het trainingsveld. En hij is bij ons via een aantal bekenden is die in beeld gekomen en hebben wij de beelden van hem bekeken en zijn er een aantal gesprekken geweest. En lijkt hij onze kant op te komen. De 20-jarige Amerikaanse jeugdinternational is dus officieel nog geen VVV-speler en mag daarom ook nog niet voor camera zijn woord doen. Maar na de training kwamen we Zelalem wel toevallig tegen op de parkeerplaats van de koel. You're happy? Yeah, very happy. Being in Venlo? Very happy. It's a good opportunity. Yeah, very good. De middenvelder is dus blij om in Venlo te zijn. Ondanks dat hij en zijn club Arsenal van Stijn niet de garantie krijgt dat hij zal spelen. Nou, die wordt ook gewoon een van de 18. Ik heb een heel goed middenveld. En bij dat middenveld zit ook Tim Reserveur nog, die daar ook dicht tegenaan zit. Maar hij heeft niet de garantie gekregen dat hij altijd zou spelen. Dat hebben we gewoon heel open gecommuniceerd. Hij moet net als de rest laten zien dat hij beter is dan de spelers die daar nu spelen. En dat weet hij ook, dat heb ik met hem besproken. En zo hoort dat ook te zijn. Die kan niet op voorhand spelers een basisplaats garanderen. En spelers die het goed doen in de ogen van de staf die eruit gooien. Dus dat zal ik ook zeker niet doen. Maar dat is ook geen eis van een Arsenal bijvoorbeeld? Nee, dat was heel duidelijk gecommuniceerd met ze. En dan was er deze week ineens toch die nieuwe linksback. Ik ben Sindri Nomisijan, 28 jaar oud.
Ja, lastige periode gehad. Afgelopen 2 jaar met clubs en keuzes gemaakt. En ja, een stap terug gedaan bij de treffers dan. En wat voor mij in principe ook weer een stap vooruit was, want nu ben ik weer op het niveau waar ik thuis hoor. Ja, waarom VVV? Nou ja, het is eigenlijk heel mooi gegaan eigenlijk, om het zo te zeggen. Ik was in de winterstop, was ik toch wel aan het kijken wat de opties waren. En ja, waren er wel wat clubjes die zich gemeld hadden. En VVV kwam concreet, kwam direct. En ja, nummer 1 van de Jupiler League op het moment en potentiële kampioenskandidaat. Hopelijk de kampioen. Nou ja, dat ga je niet weigeren. Nee, nu is het natuurlijk geen geheim dat, ook voor jou niet, dat het natuurlijk een team is wat goed draait. Het staat niet voor niets bovenaan. Dus word jij gehaald voor de breedte om de bank warm te houden. Speelt dat mee? Nee, ik zie niet alsof ik voor de breedte gehaald word, zeg maar. Ik bedoel, het is voor mij in principe gewoon een hele mooie kans. Ik zie het zo, ik ben eigenlijk hartstikke doodgegaan. En ik ben toch uit mijn as race, om het zo te zeggen. Want het is toch wel een mooie kans weer. Maar ik ga gewoon die concurrentiestrijd aan. Wij waren gewoon op zoek naar iemand die die positie in kon vullen. Nou, een aantal jongens hebben we op proef gehad, daar waren we tevreden over, maar die maakten andere keuzes. Dus uiteindelijk kwamen we bij Sandrino uit en dat is prima gegaan. En, hij weet ook zijn rol in dit geval, dat er niet zoveel op aan te merken is hoe we het op dit moment doen. Maar ja, als er wat gebeurt, dan moet hij er klaar voor zijn en dat weet hij. Nou, ik wou net zeggen, wat zeg je tegen zo'n jongen dan? Kom je bij ons lekker even op de bank zitten? Want ja, dat is die rol dan waar je het over hebt. Nou, ik heb wel eerlijk tegen hem gezegd dat Roel Jans het gewoon uitstekend doet en ook de rest van de verdediging. En dat ik niet zomaar die ploeg ga wijzigen, zeker achterin niet. En dat op het moment dat of spelers heel slecht spelen of met blessures en schorsingen, ja, dat hij dan moet zorgen dat hij klaar staat. Nou ja, ik heb zelf ook gezien dat dit een aardig fysieke ploeg is. En ik bedoel, dat is gewoon mijn spel ook zoals de meesten me eigenlijk kennen. Ik ben gewoon een speler die heel veel op fysiek speelt en zo. Zo kom ik ook het beste tot mijn recht. En daarin denk ik ook dat het gewoon past. Dus ik denk dat ik nog wat meer passie en ervaring ook wat mee kan brengen. VVV is volgens Stijn niet op zoek naar een nieuwe doelman voor de rest van het seizoen. Volgens de trainer was hier alleen sprake van als Maarten de Fokkert zou terugkeren naar Heerenveen. Wij hebben, omdat de situatie zich voordeed dat Delano de plek over ging nemen van Maarten, hebben wij met Heerenveen gesproken wat hun situatie of hun idee was van Maarten. Wilden ze hem terughalen in de winterstop, wilden ze een andere ploeg voor hem zoeken. Als dat het geval zou zijn, dan zou Smits een van de opties zijn van NEC om bij ons te halen. Nou, we hebben al heel snel aangegeven met Heerenveen dat ze hem hier wilden houden. Nou, wij zijn tevreden over zowel Maarten als Delano. Dus het is niet aan de orde. Dus wij hebben 6 januari richting NEC laten weten dat wij geen interesse hebben. Dus waar het verhaal vandaan komt is mij onduidelijk. Maar ja, Stan zou in dit geval ook contact opnemen met de Cruijff om dat uit de wereld te helpen. Dus het is niet waar. Dus wij gaan met deze 2 keepers verder. Ben jij of is de club nog bang dat er misschien in de tussentijd ook nog spelers gaan vertrekken? Nee. Absoluut niet aan de orde, een Opoku? Nee. Waarom is het niet aan de orde? Het kan altijd toch? In de voetballerij kan alles. Nee, maar wij gaan niemand meer laten gaan nu in deze periode. Dus het is nog een paar dagen en wij willen deze ploeg intact houden. We willen kampioen worden met deze mannen. Dus voor mij is het onbespreekbaar om spelers te laten gaan en voor de club ook. Morgen wacht dus FC Os, een ploeg die we terugvinden op plaats 14 in de Jupiler League. Het is een grillige ploeg dit seizoen. Ze maken veel doelpunten, maar krijgen er ook veel tegen. Van de laatste 8 duels hebben ze er toch nog 6 gewonnen. En ze hebben de topscorer van de eerste divisie in huis, Tom Boeren, met al 23 treffers dit seizoen. Het is een goed geheel. Voetballend hebben ze het heel goed voor elkaar. Wat je zegt wisselvallig, maar ik verwacht dat zij toch nog heel wat punten zullen halen. Maar ik hoop niet morgen. Ik denk ook dat het voor het hele team geldt dat we gewoon elke wedstrijd hetzelfde moeten benaderen. En ook tegen Os gaan we gewoon normaal de wedstrijd in, hoe we ook tegen NVV en tegen Cambuur hebben gespeeld. Dus dat komt wel goed. Ja, Os een hele grillige ploeg dit seizoen. Ze scoren wel veel. Ja. Daar ligt werk voor jou. Ja, zeker. Ze hebben de topscorer natuurlijk daar. Die scoort heel veel, is gewoon een goede spits als je zoveel scoort in de Jupiler League. En aan ons de taak aan het hele team om te zorgen dat ze niet scoren. Heb je hem extra bestudeerd, die topscorer? Nee, dat hoeft niet. Dat doe ik met geen enkele spits. Want in de wedstrijd krijg je toch andere situaties dat je misschien in de beelden kan zien. Dus, maar ja, dat komt wel goed. Nou, op het moment dat wij 100% gefocust hebben en de vorm hebben, dan zijn wij heel moeilijk te verslaan door ploegen. Dus ook door Os. Alleen als wij zo'nzelfde tweede helft als afgelopen week op het veld brengen, ja, dan kunnen wij morgenavond een hele lastige avond krijgen.
En daarbij vind ik Os ook gewoon, die staan 14e, maar die vind ik een aantal prima spelers in de ploeg hebben. Stijn kan morgen een beroep doen op alle spelers. Ook Moreno Rutte is er weer bij, maar start in ieder geval op de bank. De thuiswedstrijd tegen Os eerder dit seizoen werd eenvoudig met 2-0 gewonnen door VVV. Vorig seizoen gingen de Venlonaren onderuit in Brabant. Na de pauze kwam de thuisploeg op voorsprong. Een kwartier voor tijd maakte Torino Hunte de gelijkmaker. En op zoek naar de volle winst viel de derde treffer aan de andere kant, waardoor Os met 2-1 zegevierde.